Dag beste ouders en beste leerlingen, wij hebben voor jullie een PowerPoint klaarstaan over de GWP, eigenlijk onze sportklasse van dit jaar, omdat wij jullie dit jaar niet mogen uitnodigen hier op school. Jullie krijgen deze PowerPoint doorgestuurd via Smart School, maar het is toch wel eventjes handig om deze met jullie te overlopen en dat is mijn job hier vandaag. Dus wie gaat er mee op sportklasse? Dat is heel één kopen. Wanneer gaan wij op sportklasse? Woensdag 16 maart vertrekken wij, woensdagochtend. En wij blijven weg tot en met vrijdag 18 maart in de namiddag. Waar gaan wij naartoe? Naar Sport Vlaanderen Gent. Wij gaan daar naartoe met de trein. We nemen de trein tot in Gent en dan gaan we nog een klein stukje te voet. En dan komen we eigenlijk aan de Blozo Topsporthal in Gent. En die ziet er zo uit. Het is een heel groot domein. En op dat domein hebben wij zelf een klein stukje met slaapkamers waar wij mogen verblijven en een eigen restaurant. Ook een gezamenlijke ruimte krijgen wij ter beschikking om spelletjes te spelen, om eventueel wat theorie te overlopen. Dat is niet waar, man. En gewoon gezellig samen te zijn. De slaapkamers, heel belangrijk onderwerp. Hoe gaan wij slapen? Heel belangrijk, jongens en meisjes worden gescheiden. Dus het is alleen jongens op een kamer en alleen meisjes met een kamer. En tussen de jongens en de meisjes liggen ook begeleiders. Dus dat vinden wij zelf ook belangrijk, dat meisjes en jongens niet met elkaar in contact komen op het moment dat er moet geslapen worden. Er zijn twee soorten slaapkamers. Er is een slaapkamer per twee leerlingen. En die ziet er zo uit. Twee bedden, een eigen toilet en een eigen badkamer. Maar er zijn ook slaapkamers per vier leerlingen. En daar hebben ze zelfs twee badkamers, als ik me niet vergis. En ook twee toiletten en vier bedden. Er is een klein filmpje bij om eens te laten zien hoe het eruit ziet. Heel netjes onderhouden. Heel modern gebouw, dus dat gaat heel fijn worden. Dus jullie zien alles ter beschikking om goed te kunnen slapen en om hygiënisch te kunnen sporten eigenlijk. We gaan op sportklasse om samen te sporten. Waar gaan we dat doen? Er is een hele grote sporthal ter beschikking met drie sportvelden voor de gewone sporten. Basketbal, voetbal, badminton. Maar dat is iets dat we vooral tussendoor gaan doen. Het belangrijkste is dat we gaan sporten beoefenen die we hier op school heel weinig kans toe hebben om die te beoefenen. En dat gaat dan doorgaan in de topsporthal. Dat is een atletiekpiste helemaal overdekt. Waar je kan hoog springen, vers springen, de piste rondlopen. En nog veel meer, maar dat gaan we daar ontdekken. Er is ook een BMX parcours waar we gebruik van mogen maken. En dat ziet er zo uit. Super, super graaf. Ik kan al niet wachten. En ook een skatepark. En dat ziet er dan zo uit. Op het domein, of vlak aan het domein van het sporthal, ligt het domein de Blaarmeerse. Dat is eigenlijk een recreatiedomein van de stad Gent. Maar we kunnen tussendoor daar naartoe wandelen. En dan hebben we eigenlijk ook nog een strand met speeltuin ter onze beschikking voor de tussendoormomenten. Er is ook een boulderzaal aanwezig. Zoals je kan zien, een boulderzaal, daar kan je klimmen. Ja, meer kan ik daar eigenlijk niet over vertellen. Sorry. Dat is zo anders op beeld. Heel belangrijk, we vertrekken woensdag 16 maart. Wij komen samen, je moet zelfstandig naar het station van Mechelen komen. Het grote station van Mechelen. Niet het station Nekkerspoel. Waar komen we samen? Voor het station. Dus eigenlijk hier heb je de bushalte, waar alle bussen van Mechelen station toekomen. En dan hier heb je de ingang voor naar de sporen te gaan. Het is daar dat we wel heel duidelijk aanwezig met een fluohesje indien nodig zullen staan. En daar wachten we op jullie om 8:30. Dus dat is hetzelfde startuur als wanneer dat de lessen op school zouden beginnen.
Wat heb je zeker bij naast je bagage? Dat is je identiteitskaart en die mag je op dat moment aan ons afgeven. Wie gaat er allemaal mee? Mevrouw van Zevenhand als kastutelaris van Kobe A. Ikzelf, mevrouw Antonis, als kastutelaris van Kobe B. Dan mevrouw Bentla, die is nu aan het filmen als kastutelaris van Kobe C. Meneer Van Mechelen voor Kobe D. Mevrouw Martens geeft hem ook, gaat ook nog mee als begeleider. Meneer Sontrop gaat mee, dat is onze LO-leerkracht. En mevrouw Wiebouw is de klascoach, gaat ook mee. En er gaan ook nog leerlingen mee van het vijfde, nu kijk ik eventjes, van het vijfde middelbaar, die hier op school de richting SEM volgen. Dus die begeleiden onze leerlingen doorheen die drie dagen. Wat steek je in je bagage, of hoe neem je bagage mee? Liefst in een reistas met wieltjes of een rugzak. Niet te veel meenemen en we hebben daar speciaal een brief voor gemaakt die ook in bijlagen zal steken. Wat neem je wel of niet mee? Het is zo, als we aan het station komen, wordt jullie bagage meegenomen in een aparte wagen. Dus we gaan daar niet mee moeten sleuren op trein, maar in de terugreis waarschijnlijk wel. Dus als je een zak neemt die je heel de tijd moet dragen met je hand, is dat voor jezelf heel zwaar en ook voor de groep. Dus liefst op wieltjes of een grote rugzak die je op de rug kan dragen. Niet te veel, we zijn maar 3 dagen weg. Ja, dus je hebt wel extra sportkledij nodig. Maar denk daar toch goed over na en neem die brief goed bij de hand. Heel belangrijk, de laatste avond doen we 5. Een heel, heel fijn moment. Gaan we lekker zot doen, dansen, chipjes eten. En we hebben een thema. En het thema is fluo. Dus als je iets hebt liggen met een fluokleur, dat kan van het kleinste tot het grootste gaan. Gewoon een haarrekker met fluokleuren, een fluokleur, een fluohesje, iets, een fluoverf om in je haar te spuiten. Pak het mee, je kan het gebruiken. Wanneer komen wij terug thuis? Dat is vrijdag 18 maart. En onze trein komt aan rond 4:15 aan het station van Mechelen. Jullie mogen daar op vrijwillige basis ook naar huis gaan. Het zou heel fijn zijn als mama of papa jullie daar staan op te wachten. Maar als jullie toestemming hebben van de ouders om van daaruit alleen naar huis te vertrekken, is dat ook oké. Wat neem je wel of niet mee? Die brief gaat er zo uitzien. Wat steek je in je koffer? Alles wat nodig is voor 3 dagen. We zijn van woensdag tot en met vrijdag daar. Je gaat heel veel sporten doen. Dus om hygiënisch te blijven, graag een aantal t-shirts voor 3 dagen te kunnen sporten en een joggingbroek. Daarnaast een pyjama, ik denk maar toiletgerief heb je nodig, tandenborstel, zeep, washandjes, een handdoek, medicijnen als je dat moet nemen. Voor de meisjes eventueel maandverband of tampons, indien jullie ongesteld zijn. Handig is ook altijd een zakje voor je gebruikte kleren. Dat dat niet begint te rieken, dat je dat apart kan steken. Heel voldoende ondergoed voor 3 dagen. Voldoende sokken voor 3 dagen. En natuurlijk een hele fijne outfit voor de 5 op donderdagavond. En je fluo accent. Wat je neem je absoluut niet mee, dat zijn spullen van waarde. Ja? Juwelen is niet nodig. Geld heb je niet nodig. Daar is niks aanwezig om te kunnen kopen. We gaan daar ook niet naar een winkel. Je hebt daar drinken, je krijgt daar 4 uurtjes. Je hebt geen geld nodig voor automaten. Energiedranken zijn verboden. Dus alles van Red Bull, Monster, noem maar op, neem je niet mee. Want dat komt bij ons terecht. Snoep, liefst niet. Dat is er altijd wel aanwezig. Probeer dat te beperken. Dat begrijpen we. Als we het kunnen vinden, dan moet je delen. Zo, dat is de afspraak. Waardevolle voorwerpen, laat die ook thuis. Ik denk dan aan een mooi horloge dat je hebt gekregen, een belangrijke ring van oma of mama. Laat dat gewoon allemaal thuis, je kan het alleen maar stuk doen of kwijtraken. Je gsm, heel belangrijk, die gaat wel mee, maar op eigen risico. Hè? Want ik snap ook dat mama of papa een berichtje wil sturen. Is het daar fijn? Wat heb je gedaan vandaag? Dat is heel normaal. Dus elke avond krijgen jullie de gsm 30 minuten. Om die communicatie met jullie ouders te hebben. De andere tijd gaat die gsm bij ons op slot. Gaat die in een doos achter een slot en
bewaren wij die eigenlijk. Je hebt die niet nodig tijdens de activiteiten. En je hebt die ook niet nodig 's nachts. Dus voilà, wat breng je niet? Daar staat er nog iets, dat heb ik eigenlijk al overlopen. Je krijgt dat ook echt heel duidelijk op de brief. Voeding, belangrijk, we gaan daar samen eten. We hebben een speciaal restaurant dat open wordt gedaan voor ons met onze speciale privékok. En die gaat ons voorzien van lekker eten. Wat is er inbegrepen? Ontbijt, lunch, avondmaal en vuuruurtje. We houden rekening met speciale noden. Dit kan gaan over allergieën. Het kan gaan ook over het feit dat je geen varkensvlees mag eten of dat het halal moet zijn. Voor de mensen die geen varkensvlees eten en halal, weet ik nu al dat het een vegetarisch menu is. Dus dat is afgesproken daar met het centrum. Iets anders konden we niet kiezen. Dus daar bereid je je best op voor. Andere mensen die allergisch zijn aan noten, aan vis, ik bedenk zomaar iets. Dat moet je neerpennen in de brief, medische info, maar daar kom ik straks op terug. Jullie hebben deze uitstap al betaald. Alles is verrekend via de schoolrekening en alles wat we daar doen, zit in de prijs. Dus ons verblijf, dus 2 nachten daar slapen, de drank die je daar krijgt, de trein die we nemen om daarnaar te gaan, eventueel de bus die we nemen. Alle activiteiten, dus sporten die gegeven worden door gediplomeerde leraars van Blozo en de 4 uurtjes. Waarom is dat al verrekend via de schoolrekening? Omdat deze uitstap verplicht is. Zo staat dat ook opgenomen in het schoolreglement dat jullie in het begin hebben gehandtekend. En daar kom ik erbij, wat zegt het schoolreglement? Dat de deelname aan de GWP verplicht is aan de sportklasse. We doen daar heel wat activiteiten om verbindend te werken, maar we zien daar, door die activiteiten leren we ook veel dingen samen. Dus het is verplicht en een afwezigheid kan enkel gewettigd worden met een doktersattest. Indien je nog vragen hebt, mag je ons altijd via Smart School een berichtje sturen, liefst naar de klastitularis van je zoon of dochter. De brief medische info waar je op aanduidt of je zoon of dochter medicijnen neemt of dat hij allergisch is, wat de slaapgewoonten eventueel zijn, wat je nog kwijt wil, dat kan je invullen op die medische infobrief die ook bij zit in de bijlage. En dan mag je die terugbezorgen aan ons. We geven die ook nog eens afgedrukt mee, dat wou ik nog zeggen. We geven hem ook afgedrukt mee aan zoon of dochter in de les. Dan wil ik afronden. Ik vind het heel raar om dit te doen, zo voor een camera. Dus ik hoop dat ik ook een beetje enthousiasme heb kunnen overbrengen. Dat gaan 3 toffe dagen zijn. Probeer kinderen, jullie zoon of dochter te motiveren om mee te gaan. Dat is met de leerkracht ook, dat is altijd de topweek van het jaar. Als we daar zijn, kunnen we samen sporten, lachen, moppen maken, gezelschapsspelletjes spelen. Dat is heel leuk om jullie zoon of dochter ook op een andere manier te leren kennen dan hier alleen op de schoolbanken. Dus probeer er allemaal bij te zijn. Dat is vooral mijn boodschap. Daag!